Wat een knappe fan, hè? Prachtig mooi. Jonkie. Zo. Die kan Maar even nu. Jas, kom on. Ho, dat doen we helemaal. Ho, Siel, nou dat kennen. Dat mij dat, hè? Kom. Ik krijg het niet weg. Ik denk dat het heid even maar. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ja. Wie zit onder het ontbijt? Wat hast? Een cracker mij? Spreekloos. Speculoos. Ja. En ik ben net op computer wandelen. Ik zal even alle foto's van het fotoboek van Beppe Chits op dit kaartje zetten. Want mijn tante hoe zij graag gaat. En wie moet het fotoboek aan en inpakken? Want wie brengen hem aan ze bij Beppe Chits. Ja, ik ben heel benieuwd wat ze ervan vindt. Zullen ze het wel mooi vinden, het fotoboek? Ja. Ik zeg dat even. Dus ja, dat is een beetje op de planning. En we zullen jullie nog even de trampoline eruit halen, want we hebben toch een oren besteld. Hallo! Dus zaken goed vanmiddag helpen? Denk ik wel. Ja, maar we alle veen eraan halen? En dat Dan valt het helemaal naar beneden in het wetter. ja, alles met eraan. Ja. Jiske ziet die, hoor. Die zegt, Ja, die wonen binnen, maar die is 4 jaar tot de rekker rond, dus die mag maar één boeten blijven. Ik heb mijn bloembak ook al vernield. Nou, die moet ik toch voort, hè? Maar Oké, dit is wel goed. wat had er? Een tak, een tak. Een takje, oké. Maar eens even zien. Vetje had de hele bloembak vernachelen. Zeg maar zien, hoe lijkt modder. Maar gelukkig moet ik ze toch voort, hè? Dus Vetje... Oh, nee, de bloos boet niet. Ik heb vieze poorten. Dus ik moet ze toch voort, hè? Dus Vetje, dan gaat ze wel toch. Ik help wel even. En Boefkes. ik kan van mannen van bed hoor. Ja? Kan een keer in de hoes die dus doorriepen. Wie die iepen waait? Ja, die Zo'n die hoen... zo. Ik weet het. Boom. Ik denk dat Jeske gewoon dat zijn oorsprong is. Die kan wel een beetje erdoor heeft krijgen. Ik kan weer van bed hoor. En die gediend ziet er... Hey. En zo, die gediend ziet er helemaal zaag. Oh ja, die waait niet natuurlijk. Ja. Nou jongens, ik zet die foto's er nog snel even op doen. En dan het fotoboek van Beppe Chits zien pakken. En dan gaan we aan naar Beppe dat Chits. is een cadeau. Ja. Ik sla een plankhuis bezig. Vier net abonneren en te liken. En ik neem je nieuwe te... Bye. Yep. Dat gaat snel. Dat gaat snel, dus het is er al op. Nou, Ja, 1800. image. Image, dat betekent foto in het Engels. Image. Is dat picture? Ja, dat klopt. Dat ken ik. Ja. Plaatje, Mama. image. Plaatje, denk ik. Mama. 00182. Ja, jongen. Hé, joh, als alleen de speculoos rijden. Ja. Dat is de cracker ook op iets, hè? Wat een boef. Nou, dit is al klaar. Dan gaan we het fotoboek even inpakken. En zus, hoe we dat doen, ik kan heel raar wat tekst doen. Ja. Ja, zus. Mijn eigen stukje. Doe mij staan waar de tape erop lag. Zullen we dat doen? Ja. Nou, zo ze dit wel een leuk cadeautje vinden, Hilda? Denk ik, hè? Voor. Ik wil Papa die magenkroepje hebben. Ja, dat is Beppe Chits alleen. Wat een kroepje aan, hè? Ja. En was Beppe het cadeautje, ja? Ja. Ja, ze dat hè? Maar is goed cadeautje, ja. Mami, Heel even. wat vindt er allemaal? Sowieso die toch? Want die vond ik dat... Want ik zie mensen in de trein, maar die moesten letteren. Ja, dan zullen we dat aansluiten nog eens even beschermen, want ik heb met mijn meiden zitten. Maar we hebben het van de nieuwe weekendplanner bedoeld. We gaan nou een weekplanner, jongens. Dat is heel goed, hè? Vinden we wel handig. Als wist ik het aan voet en dan mag het erop staan. Ja, nee, maar het heeft neus groot, maar dat kan wel... Hallo. Hallo. Ja, door waar alleen. We zullen eerst dit even inpakken. Nou, wat zin je? Dit een mooi cadeau? Maar niet deze. Die wij storen haar. Neem maar mij naar die wattershoekje. Dat is gewoon net zo vol mee. Dus doe daar mooi in knippen. En maar we die net vieren, maak ik dat fotolistjes. Ze is een schilderlijk werk. Dat is al wat een model. Op zich maakt dat er gewoon in kennen, hè? Ja, het is zeker nog een model. En dat is van tante. Tante Wipke. En muziekje. En shit. Hier kun je het horen. En dan. Pauze, play. Ik zeg zo, dan beginnen maar te zeggen. Ja, je doet het, jongens. Springt er dan automatisch naar een foto of hoe werkt dit? Of zou dat heel langzaam gaan? Ik heb geen idee. Doe jong. Ja, hier doet het, ja? Yes. Nou, kan die ik maar vertellen. Op naar Beppe Chits. En dit is de chaos. Maar we vermidden maar even niet via dat die trampoline even eruit.
Dit misschien even op onkant. Er is heel wat gebeurd. Ja, op naar Twieselheide. Beppertjes. Later. Nou, daar ben we. Twieselheide. Ja jongens, heidebloed en er zit wat streensbloed in me, dus van alle markten wat. En hier lees mijn heid zit dus in Twieselheide. Ze hadden hier eerst verderop in deze straat in een plaats wennen vroeger. Ja, Paken Auken en Beppertjes wie een boer en boerin. En toen ben ik Paken Beppe letten naar dit hoesje weer. En je bent het Beppe nou nog. Beppertjes. Jouw stoet cadeautje, jullie? Ja. Denk aan het stroekje, is een opstapje. Ah, Boris. Boris in de rek. Oh, Boris naait wat uit. Was ik naar binnen? Nou, smiet het ook. Nee, ik moet die kap naar boven halen, maar je flatteren moet. Misschien komt Taatje wel weg. Misschien komt trouwen. Hij denkt, nou, van wat verdropt hij dat hier al in? Denk Ja, ik. maar niet wij. Ja, was het alleen nog bij Beppe Geert en nou bij Pakenzaak Beppe Klaas zit er Emmy. We zeiden goeiemorgen. Opgereden been alleen. Nou, goeiemorgen. Goedemorgen. Andere been is niet gesloten. Nou, dan weet Mac dat van haar. Alleen. Wat hiest u van Beppe heel dan? Jou dat eens even hoor. Is Katera. Is tracteren. Tracteren. Nou, maar is nou wel een keer tracteren. Ja hoor, trakteer maar even. Feliciteren. Van harte gefeliciteerd. En hier Fiets maar. op Wiewermen zeggen. Ja, ze had een hele versje. Zeg maar, fiets Marina. Doe dat. Lees. Kom maar weer uit. Leest een dikke. Avondje. Wat zo daar is zitten. Dat zet ik maar Een in. striekplank. Een striekplanken. Dat hoop Beppe net, of wel? Je bent weet er niks van. Die staat dom als olie. Dan net een striekplanken. Past het dan net in? Ja, maar als een opvouwstrikplank heeft gehad. Een opvouwstrikplanken. Dit Ja, hele liedje. ja, dat zou kunnen. Dankzij de opstellingplank had Beppe het zes de uitstekker nog. Hoe blender. Ja, sure. Ja. Dus net weer strikken betekent dat. Nooit weer strikken. Nooit meer stekker nemen. Ja, hè? Ja, daar zit ik net door in. Voor de kop. Waar ben dat nou? Oh, die middelste. Wat voor scotch is dat? Waar je dat nou? Dat is zaken. Die mat hoor zo'n Beppe. Ja. Ja. En waar dat dan? We hebben het zit. Worden. Nog maar zien wat ze daarop bevreed. En daar week 18 jaar. 18 in. Ja. Ach ja, nou zo zo. Ze kist mooi rustig en beschermd, hè? Ja, dat dat die ging wel ik even vierde? apart zetten. Ja. Dat is wel vierde. Die had vast Eerst koffie, jongens. Dan met dat. Wauw, wat ben je man het meidje, jongens. Let me eens even zien. Een rotonde jurk, een roentje en een brei eroverheen. Treintje ging uitrijden van Amsterdam naar Rotterdam. En achterop de tranen. Lalalala. Beppe, het zit zo shit. Wat had bij die molen? Dat ben ik. Is er net knap, Beppe? Oh, Wat een knappe vent, net. prachtig mooi. Jonkje. Shit. Die kan Maar Beppe... even nu. Ik dacht er een touwtje. Nee. Dan moet ik er door hier. Als pensioen die reclame hield hij dat helemaal. Ja, Nee, nou best. die is heel te... Ja, dat jonkje had zijn oude tuinbroekje, hoor. Dan dacht dat Famke Ja. moest... Kijk maar eens opzien. Als je er tussen komt, dan hij tussen, hij loopt er door in. Tussengerukt. Tussen. Oh, die hebben geschoen. Die is zo grappig. Ja, ja, hoe Beppe blijft met die man. Die man. Oh, door is die kruk even naar beneden, hè? Ja. Dan roem je het zo op en dan gaan we naar hoes. Ja, zo dan. Dat is net, ja. Oh, die heeft nog heeg. Nou, sure. Alles weer kleer. Ik kom met op. Mooi kleer, man. Hè? Jas, gewoon. Ho, dat gaan we helemaal. Zaken, hier zit niet schoon. Nog een keer. Dus ja, maar ik naar schoon naar mijn schoon, joh. Hier dat. Allee, hop. Ja. Ja, dat is beter. Ho, heel, nou, dat kennen. Dat mij niet, hè? Oef. Ja, dat is. Zijn ze goedje, Beppe? Doe maar bij dat plaatsje. Nee. Nou, dan kun je Beppe. Nee. Ja. Nee, bij mij. Oh, snaakentjes. Hè? Buiten loopt een aap. Een aap. Een aap op witte schoenen, die ga ik nu
Zoen. Oh. Slaap, kindje, slaap. Daar buiten loopt de schaap. Oh jee. That's so good. Dat is goed. Nou, dan gaan we weer op naar Broeksterwoord. Ze hebben wat eten, denk ik. En daarna is ze nog even in de tuin bezig, hè? Ja. Dus je weer rotzooi wat voortwerken kunnen. Dus ja, op naar Broeksterwoord. Oeh, lekker, lekker. We krijgen soepie. En wat die huid van die mij nou zaken. Begin je nou al? Nou, begin maar lekker tegen. Het is kwartier voor 12. Ja, het is echt nog heel let, hè? Wie let bij Beppen wij, hè? En waar is Hilda? Waar is Hilda? Wat is daar maar gebeurd? Die is in de auto in sleep vallen. Hilda hakkenbedsmit. Die wie in de auto in slaap vallen, dus nou ja. We zullen even lekker wat eten en daarna sneeuw je over die trampoline trek uit haar die killers. Gaat die tussen kijk haast zaken? Oh jee. Dat gaat wel even snel, want jouw trein met Feyenoord voorbij. Dan maakt het dus niks uit hoor, Feyenoord. Hoe is het maar Ajax-dien? Hier niet, toch? Nou, best nog knap zijn PSV. PSV zit de eerste. Ja, best gedaan. Ja. Dus wij zullen even eten en daarna de trampoline uit de groen helje. Het kan ook nog even zaken. Ja, dus begin ik naar het terrein, jong. Nou, maar als je een wittelkop krijgt, denk ik. Ze hebben de veren even losheljen. Nee. Ja. Maar de mis hij komt bij. Ja, nou, dat scheelt me bij. Dan laat ik heel prettig brul onder, had mijn jongen. Dus, Zin? als we toen maar in een bakje ziek, ja, we hebben niet. Een kratje, we hebben al veer niet door. Ja, laat al je wet eronder. Ja. Nou, dat is goed. Het is helemaal vast, Ruske, joh. Zie maar? Het zit helemaal vast. Zal ik het even nog? Maar joh, ik krijg het nooit wel als jou. Hatsie flatsie play. Daar gaan ze. Laat ik heel wat onder. Jeske had er heel wat onder meteren. Al je water wordt van Jeske. Boom. En water. Liggen nou wel zwembadzaken. Ja, smiet door. Daar gaat ie, de laatste. Look gewoon die kant op, want anders gaat hij in de mond. Ja, maak het op zich, het is voluit. Je gaat daar voort. Look er maar uit. Help het maar. Nou, Saak, was ik even zwemmen? Ja. Was toen al het spul er even uit heljen? Hé, die bal niet kwijt. Was de sheo? Net best. Ik weet wat het bal het is. Harry, dit Laat zelfs een vol blikje cola. Hoe kan dat nou weer? Net leuk hoor. Ja. onder. Ja, 36 op 100. En dan was het op het poort, maar de binnenkant steken in. Je moet hierop staan. Nou, doe maar. Hier, daar. Nou, tik er maar op. Kom op. Ik krijg er niet op weg. Ik denk dat het heid even maakt. Kan ik niet helpen? Tje, tje. Oh, my gosh, ik kan maar niet. Ik kan maar niet. Doe maar. Misschien maar ik zo dan. Ja, het idee is goed. Het is wat te sfeer. Nou jongens, wij breken de bril hier nog even verder aan en dan gaan we gauw naar binnen. Want het wordt wel min waard. Al die roestwetter, joh. Blech. En dan, nou, het mag eerst op het cement stezen van dat het weer mooi wordt. Nou, dat klopt, zeg maar. Komt vers goed. Ik had er nog wel zin in dat we van het maaitijd en van het simmer hier wel lekker zitten. Wij doen sissen. Hoe is het nou een leuke? Vlog. Abo. Jerry. Zet hem. Blauw. Doen. Om. Nee. Even het net. De. Chill app. Te. Downloaden. Van. Op. 10. Tillen. Tablet. Tillen. Volgende. Oh, tillen tablet. Oh, wat een uit shitslag. Hey.